Boeten is het werk nog net dien, maar binnen op de baan willen de eerste trainingsrondjes al makken. 8 rondjes een beetje harder, maar ze mogen niet te hard gaan. Lastig. Ja, vandaar dat we het even in de gaten moeten houden. Sportstad Heerenveen investeren in de baan, want de inline skielersport groeit hut. Mogelijk wordt het in de toekomst zelfs een Olympische sport. Reedrieders en shorttrekkers kunnen de baan goed broeken, maar eerst dus de inline skaters. Ze trainen voor het wereldkampioenschap in China in september. En de trainingsbaan die viel goed. Het voelt wel anders, want elke baan is weer anders. Maar hij ligt er heel mooi in en het kan heel mooi trainen. Het gaat gelijk hard. Berber Vonk uit Appelskeer woont bij de junioren al 33 Nederlandse titels. In kwarten doet ze mooi bij de senioren. Jedder traint de rieders op de baan in Heerde, in Oerisel. Maar voor Berber maakt het een groot verschil dat ze om een hoeken trainen kan. Hoe belangrijk is deze baan voor jou? Ja, superbelangrijk. Ook omdat hij zo dichtbij ligt. Je kan mooi op de fiets heen. En het skielerwoord, ja, ik hoop dat het zo ook groter wordt. Dat de Nederlanders beter gaan worden. Het geeft zoveel energie. Kijk, dit is zo'n toplocatie. Alleen al als je hier binnenkomt, krijg je zin om te trainen. Dus dit geeft zo'n een lekker gevoel, zeg maar. Ook wetende dat anders moet je altijd buienradar checken. Kunnen we trainen, kunnen we niet trainen. En nu plan je een training en je komt trainen. Punt. Vesmako, dat is het toverwoord van de nieuwe inline skatebaan. Vesmako is een speciaal, haast rubberachtig laagje op een groen. En dat zorgt ervoor dat inline skaters meer grip hebben en dus harder kunnen. Op Vesmako heb je heel veel druk in de bocht en daar moet je toch leren mee omgaan. En dit gaat er toch wel voor zorgen dat je nog een stapje kan maken als ploeg. De baan is net alleen voor de profs. Van nieuwe weken vreed mooi elke nien de skielerpiste op.